Stelling. Hou je vast. Ik vertrouw de waarden en normen van de andere generatie. Nogmaals, ik vertrouw de waarden en normen van de andere generatie. Waarde, enkelvoud, normen, meervoud, oké, enkel. Maar goed. Ik ben het er sowieso wel eens. Dus je vertrouwt de waarden en normen van de andere generatie. Je vertrouwt bijvoorbeeld de waarden en normen van onze ouderen, wat ik nu ouder wil noemen dan. Ja, waarom? Het is de enige manier hoe ik 's avonds kan slapen. Als ik dat niet zou doen, dan zou ik een heel groot probleem hebben. Oh, dan zou je blijven piekeren Over dat men bewust of onbewust de samenleving op een dwaalspoor heeft gezet. Ik geloof daar niet in. Ik denk gewoon dat we overvallen worden met hoe snel de wereld verandert. En dat wij niet mee kunnen gaan in het tempo van hoe snel de wereld verandert. En dat begint bij opvoeding, het begint bij onderwijs. En het begint bij wat is nu belangrijk. Wij kijken nu ook naar van wat zijn de 10 eigenschappen die iemand zou moeten hebben in het jaar 2025. En hoe ver werken wij daar als land al naartoe. Ja. Want als wij daar gewoon niet naartoe werken, als we het onderwijssysteem houden zoals het is. En we nog steeds met boeken gaan werken uit de jaren 70. Dan komen we vast te zitten. En dat is wel een confrontatie. Ik moet er wel bij zeggen dat ik wel onderscheid maak tussen verschillende generaties. En dat we nu 4, 5 verschillende generaties leven. Want het wordt heel snel gezegd oud. Ja, want je zegt andere generatie. Ja, want je hebt de babyboomers, je hebt Generation X. Babyboomers zijn echt de mensen die rondom iets na de Tweede Wereldoorlog zijn geboren. Dan heb je de Generation X, dat is nu eigenlijk de generatie die aan de macht is. De generatie die tussen de 40, 45 en 60 zit. Dan heb je mijn generatie, de millennials, die zijn rondom het millennium geboren, of opgegroeid in elk geval. Zijn de eerste generatie die het internet echt heeft geadopteerd. Maar je hebt ook al een generatie na ons, de Generation Z. Dat zijn mensen die na 2000 zijn geboren, die zijn gewoon met het internet geboren. Ja. En men gaat ervan uit dat die generaties hetzelfde zijn. En de generatie X en Y hebben het eigenlijk het zwaarst. Generatie X heeft het zwaarst, want zij zitten nu zij moeten alles oplossen. Zij zitten met de zwaarste leningen, zij zitten met de gebakken peren, want de babyboomers zeggen jullie doen het gewoon slecht. En de millennials zeggen maar het is jullie schuld. En dus iedereen schuift eigenlijk op die generatie X. En daar val ik net niet in. Ik val in de generatie millennials, die worden gezien aan de jonkies, de nieuwe mensen. Maar wij zijn niet de generatie. De millennials zijn de generatie die nog juist wel op straat heeft gespeeld. Ja. En juist nog cassettebandjes heeft meegekregen. En dat soort dingen. Maar vaak kijken oudere generaties naar ons. Maar jullie zijn toch de jongeren. Maar de millennials die hebben een totaal andere belevingswereld dan de huidige jonge generatie. Die met het internet is opgegroeid. Die Facebook echt niet als een verplichting ziet. Het is gewoon daar. Ze hoeven er helemaal niet op te zijn. Nee. En ze zijn op kanalen die wij niet eens kennen. En dan hoor ik vaak ouders tegen me zeggen van ja, maar kijk wat er allemaal op Facebook wordt gepost. En dat kan toch niet dat mijn kinderen dat zien. En dan denk ik van ja, maar uw kinderen zien dat niet. U ziet dat omdat uw tijdlijn zodanig is ingericht op de dingen die u interessant vindt. En dit de dingen zijn die bij u dan binnenkomen. Ja. Uw kind is op Snapchat of TikTok en zit naar andere dingen te kijken. Het zou misschien goed zijn om even in die telefoon te gaan kijken wat er gebeurt. En dan moet je dus die opvoeding hebben die meegaat. Ja, want ik ben opgegroeid en mijn ouders hebben me gezegd, als er een auto komt met iemand erin die iets aanbiedt, stap je niet binnen. En hetzelfde verhaal moet je dus nu gaan vertalen naar het internet. Ja. Als iemand nu jou iets geweldigs aanbiedt op het internet, moet je er niet op ingaan. Snap je? En dat zijn ook weer normen en waarden die dus eigenlijk met de generaties moeten worden meegenomen. Ja. Dus het is toch mooi dat je daar laat zien dat in wezen is het oppassen voor het aanlokkelijke is gebleven. Ja. Alleen de manier hoe je dat is veranderd. Juist, dan moet je daarop inspelen om te zeggen het is nog steeds datzelfde. Pas op voor het aanlokkelijke, want je klem. Ja? En het is niet schuld van internet het is ook niet schuld van die auto geweest met die kinderlokken erin. Het is het fenomeen waarop gelet moet worden. En dat is inderdaad heel goed. Maar hoe is het voor u dan, als u dan nu kijkt naar de jongere generaties? Ja, en nu gaan we de andere generatie dan vertalen als de jonge generaties. Ik heb altijd gezegd dat de groei van iets, van elk ding, ook een boom, of plant, of mens, of samenleving, die groei herken je niet aan het aantal oude bladeren.
Die groei herken je aan het aantal jonge bladeren en hoe ze eruit zien. Zien ze er fris, groen of zijn ze daar al kroa gaan worden of zo. En ik geloof in die jonge generatie omdat ik zie dat jongere generaties, omdat ik zie dat het jonge, potentieel krachtige bladeren aan die boom zijn die alleen nog niet de juiste omstandigheden hebben. Het is net als een plant die uit de zon komt, hij gaat zoeken naar die zon. Ze moeten in de zon gaan. Dus ik zie dat jongeren die met computerrobots een goede sier maken en stappen vooruit doen met computertechnologie, dan zeg je, daar ga ik geld op investeren. Ja, Twin Towers ook, maar daar ga ik zeker, want dat stimuleert die groei van die plant. Anders gaat die groei er niet zijn en dan blijft die plant klein. Dus ik geloof in jongeren, altijd in jongere generaties. Ja, mijn leven ook besteed om ze dingen bij te brengen. Alleen maar om die groei te bevorderen, want dan ga jij als oudere in de schaduw van de groeiende boom gaan zitten. Ai, mi pot mes, mi kwikkie poer, doet die uit de boom, met agro mooi. Ik heb die jonge bladeren de kans gegeven te groeien. En niet takken, ik hou niet van jonge bladeren, want het zijn lastig. Laat ze groeien. Geef ze de kans, stut ze. Haal wat hier en daar rommel weg dat op ze plakt en beestjes en zo. Laat ze groeien. En niet te veel beperken en verbieden en schreeuwen. En hoe vaak hoor ik in jonge kinderen die geschreeuwd worden. Wat voor indruk krijgen ze dan van de oudere generatie? Dat zij later, wanneer zij ouder zijn, ook gaan schreeuwen. Wil ik niet hebben. Er wordt te veel geschreeuwd, er wordt te weinig gelachen, gespeeld, gejoked met elkaar. Ja, maar dan gaan ze respect verliezen. Wat is respect? Respect is het goede gevoel dat je van elkaar hebt. Dat jij me de kans hebt gegeven te groeien. Zodat als ik gegroeid ben, ik jou teruggeef wat ik van je heb gehad. Door voor je te zorgen. Of met een looprek met je mee te gaan. Of in een rolstoel te duwen. Want wie zegt dat, ayu kweki mi konja. Weet je? Daar noem je zorgen je dat. Weet je, dus het is die reflexiviteit. Ik moet lachen, want ik kom nu op een andere quote. Wat is het? Be nice to your children. They choose your nursing home. Ik denk dat dat een hele goede quote is om toch de mensen thuis mee te geven als sluitstuk voor dit gesprek dat we hebben gehad. Heel goed, jong en oud moeten elkaar vinden, want zonder één is die ander ook nergens. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.